De brandweer die is vannacht flink bezig geweest in de Hoekse Waard, in Piers Hill aan de kostverloren dijk, want daar stonden honderden hooibalen in brand. Het vuur ontvlamde gisteravond rond 11:30 en de brandweer die moest speciaal materieel aanvoeren, omdat er in de buurt ook nog eens onvoldoende water voor was. En er werden ook veel landbouwvoertuigen ingezet om al dat hooi uit elkaar te halen. Jelle is nu in Piers Hill in de Hoekse Waard. Ik loop met Maya, de bewoonster, over haar terrein richting het land waar de hooibalen zijn uitgestrooid. We zien heel veel hooibalen. Ja, waar de damp nog, de rook nog eruit komt. Heel veel hooibalen, Maya. Ja, die zijn allemaal nog aan het nasmeulen. Hoeveel zijn het er? Ja, 800, 900, ik weet het niet. Het zijn er heel veel. En waar lagen ze? Ze lagen een stukje verder achter de schuur, tussen twee schuren eigenlijk in. En daar lagen ze opgestapeld. En ja, daar is een broei in gekomen. Lagen ze zo gestapeld als deze hier, die in het groen verpakte hooibalen? Ze lagen iets minder netjes. Omdat het ook wegwermhooi was, voor het grootste gedeelte. En dat wordt gewoon gekiept en dat wordt niet netjes opgestapeld. En wat doen jullie daar dan mee? Daar voeren we ook koeien mee. En we maken een bedje voor de koeien, zodat ze daarop kunnen liggen. Dat wij een potstal hebben, dus er komt elke keer een verse laag. Elke dag krijgen ze een schoon bedje, zeg maar. En daar wordt dat voor het grote deel voor gebruikt. Maar jullie hebben heel veel liggen, hè? Ja, maar die hebben we ook allemaal nodig. Hoeveel koeien hebben jullie? Heel veel. Ik heb ze niet geteld, maar we hebben wat moederdieren. Die verdubbelen in de winter, zeg maar, doordat ze kalven. En we hebben wat dieren die dan 2 jaar zijn nog net niet kalven. En dan wat nu net geboren is, zeg maar, en wat 1 jaar oud is. Hebben de koeien nou last gehad van deze brand? Nee, want alle koeien staan eigenlijk allemaal in de natuurgebieden. Lopen allemaal buiten. Ze hadden maar 2 dieren thuis. Dus die hebben we in een andere schuur even gezet. Dus dat was geen enkel probleem. En die waren heerlijk nog aan het eten. En die hadden zoiets, dan moeten we hier weg. Ja, maar voor jullie is dit natuurlijk wel een verschrikkelijke nacht geweest. Met de vrees dat jullie boerderij natuurlijk ook in de fik zou gaan. Ja, ja. En dat hier staan ook allemaal nog oude rollen in. Die nog overstaan. En die zijn natuurlijk hartstikke droog. Dus als daar 1 vonkje in komt, nou ja, dan kan je je voorstellen dat alles wat daarin staat, is weg. Ja, nou, gelukkig stond de wind de andere kant op, richting de A29. Je ruikt het nu nog steeds als je daarover rijdt. Ja, en dat is natuurlijk de rook die nu van die balen afkomt. Ja, het is niet leuk om te horen, maar ik vind het een prachtig gezicht. Jullie hebben er natuurlijk weinig oog voor nu. Want wat is de schade? Ik durf het je niet te zeggen hoeveel de schade is. Dat zal allemaal nog uit moeten wijzen. Hoeveel dat allemaal gaat kosten en wat je nog extra moet gaan inkopen. Ja, en het is natuurlijk ontstaan door broei. Ja, heeft dat met het warme weer te maken? Die rollen zijn vaak nat geperst, omdat het dan even vlug opgeperst moet worden. Omdat het langs de rijkswegen en dergelijke ligt. En dan zijn ze nat van binnen en dan kan er altijd broei ontstaan. Dus je moet altijd rekening mee houden dat zoiets kan gaan broeien. Alleen deze lagen er al 6 weken. Ja, dan verwacht je eigenlijk niet meer dat het gaat broeien. Maar het is toch gebeurd. En toch gebeurt. En ondertussen komt er een kraan voorbij. Jullie gaan verder weer met het uitstrooien ervan? Ja, ze gaan. Tenminste, er zijn een paar mensen die zijn vannacht allemaal opgetrommeld. De kranen om alles uit te graven en mensen om weg te rijden. Dus de loonwerker is ook gekomen en zo hebben we geprobeerd om met elkaar alles weg te rijden. Kinderen zijn bezig geweest, schoonzoon bezig geweest. Dus. Ja, en de brandweer, die had moeite met water, hè? Die waren echt met grote getalen aanwezig, met veel wagens, veel spullen om toch water te kunnen krijgen. En elke keer weer dachten ze even dat het wat minder werd en vervolgens kwamen de vlammen weer overal vandaan als de kraan bezig was met even wat weg te halen. Ja, ben je nu bang dat het weer gaat gebeuren? We moeten daar wel op letten, ja. Want zoals je ziet heb je overal hier nog haarden. Dus het kan ook zijn dat daar nog haarden in zitten. Dus je moet vandaag wel goed controleren of inderdaad alles uitgaat. Ja. Nou, heel veel sterkte. Ja, dankjewel.